ik doe tegenwoordig hele dagen niks. Je moet de kracht en de waarde van niks doen niet onderschatten. Van gewoon meegaan met de stroom en luisteren naar de dingen die je normaal gesproken niet hoort. En je vooral nergens aan storen. Dat is de kracht van niks doen. Dit waren zomaar twee van de vele filosofische uitspraken van mijn lievelingsfilosoof. Eigenlijk is de hele tekst van het lied De Stroom is gebaseerd op zijn filosofie. Het is volledig volgens de leer van 's werelds enige filosofische beer. De beer Winnie de Pooh. Groot voorbeeld van mensheid. Zo sprak hij toen hij samen met Knorretje over de leiding van de brug heen. En samen met Knorretje keek naar het water dat onder de brug doorstromen. Knorretje? De rivier weet het als geen ander. Je hoeft je niet te haasten, want je komt er hoe dan ook. Zorgeloos, je lijkt te zweven als een roos door de zilveren nevel van gedachten en herinneringen en je zingt en je bent vrij.